Heeft iemand afgestort? That's tomato, no? Like the red. Ik weet niet wat jullie erin hebben. Everything is empty. Next up. Also, this is my flat. Ja. Alsjeblieft. Dankjewel. Ja, eentje met spicy. Alsjeblieft.
je mij nodig hebt, dan roep me niet. Gaan we door, hè? Nee, we gaan eens. Ben je voor half al die bedrijven? Ja, die moet gewoon quota's halen. Hier zit echt in de stoel. Dit heb ik nodig, dat ik wel zeker. Was het gaan schmoy? Hallo. Wat ik kan jou helpen? I'll talk about it. Yeah, sometimes it's also weird. I'm not weird. That's what I like. Like literally, I went No, you love cash, of course. Yeah. En dan wat genomen. Hier wat is dat nou? Hier op eten? Ja. Ja. Wat is er mee? Zo'n krap, Krabbenken. Ja. Makreel. Ik ben niet in de straal. Ja. Dat is de beste. Nee, ik heb wat zuurtje in de straal. Kijk.